Tijdens de grote noemer wordt zich afgevraagd wat deed de Senaat eigenlijk. Eén ding weten we zeker. Ze organiseren de grote receptie in het Forum, daags na de installatie. Als verdroet vragen veel de bezoekers om de prins geluk toe te wensen. Prins Nick II wens je natuurlijk een fantastisch seizoen. Het is een jong van Oete Hal. En dat deed mij natuurlijk als halboer heel veel deugd. En een jong van kleins af aan gewoond, dat is opgegroeid. En snapt wat Vastelavond is. De kern van Vastelavondheid. En dat nummer met. En ik wil zeker weten dat het een fantastische prins, een fantastisch jaar voor hem wordt. En ik wens je hem heel veel geluk, heel veel leefde en heel veel spas en ambassatie voor dit Vastelavondseizoen. Als prinsenmoeder wens ik Nick natuurlijk een super Vastelavondsjaar. Het is een kort jaar, dus hij zal vol gas moeten geven. Maar vooral genieten ervan. Dat is het belangrijkste wat er is. Wat ik Nick wens, is de instappen. Dan hoef je dan in die achtbaan, dat er met de handje goed komt. De achtbaan van Vastelavond. Dat geeft er zeker door. Wat een topwens. Ik hoop vooral dat hij heel erg gaat genieten van alles wat hem op hem afkomt. Dat hij niet te druk maakt en dat hij gewoon een mooi seizoen krijgt. Ik wens gewoon een super jaar toe, Nick. Ik weet, dat is de droom van hem, maar ook absoluut van John. En we gaan er gewoon iets super moois van maken. En ik denk dat het echt wel gaat lukken. Voor prins Nick II wens ik alle goeds. Dat er geweldig mag genieten van zijn lang verwachte wens die nu gaat uitkomen. Jong, ik wens je een geweldig seizoen. Geniet ervan. Ja, Nick, we gaan er een heel schoon seizoen van maken. Ik vind het super chic dat zo als wagenboer prins was. En dat wordt gewoon genieten, dat weet ik zeker. Zeker met ik. Dank je. Ja, prins Nick II wens je voor natuurlijk een fantastisch vastelavondseizoen toe. Dat was een echte zittersje jong. De vuil het metgemaakt al in het jonge leven. Maar het is schoon dat ze nu boven op de wagen mag staan en mag veel gaan in de zittersje vastelavond. En ik wens je toch heel erg veel plezier bij. Alaaf. Ik wens Nick een fantastisch seizoen toe als buurjong in de hal van Club de Snaken. Wens je weer namens de ganse buurt stevig een fantastisch seizoen. Maak er gecheekt van, maar meteen de prins uit de hal moet dat gans goed komen. Nick, zet hem op. Wat zijn uw gewensen voor de prins Nick II? Ja, heel graag zelfs. In Vastelavond is het net als in het gewone leven. Lief en leed deel je met elkaar. En laten we vooral dat doen, maar bovenal plezier daarbij niet vergeten. En dat wens ik Nick heel erg toe. Je kent mij nu al. Ik ben de deken van Gozeke. Het hebben we gisteravond gezien. Ik wens de prins toe dat voor een geweldig, energiek en goed vastelavondseizoen mogen hebben. En je weet het, of er kind zingen of niet, de kind is even goed prins weeren. Nick, van harte proficiat en maak er het jongens van. Dank je. Goeiedag Nick. Veer van de Vastelavondsvereniging de Doorloed Lummerig wens je dich een fijn seizoen toe. Voilà. Ja, prins Nick, namens de Klumkes wens je veer dich alvast een heel fijn seizoen toe. En maak er het van op al die recepties en vooral tijdens de optocht. Heel veel succes en heel veel plezier. Ik wens prins Nick II wens ik een geweldig seizoen met heel veel ups. En ik hoop dat er echt een onvergetelijk jaar zal hebben. Prins Nick II, een zelig nieuwjaar en vooral een fantastisch vastelavondseizoen. Ik wens hem een fantastisch seizoen toe. Het is maar een kort seizoen. Het is een koud seizoen, denk ik, want de voorspellingen zijn niet geweldig. Maar ja, gisteravond heeft er een enorme indruk gemaakt op mij op de zitting. De eet op het fijnkeraafklag heeft dat fantastisch gedaan. Het ook trouw aan alles beloofd wat de vastelavond is. En dan kunnen we de nest waarvan ik denk dat het ook wel heel erg veel waarborgen biedt voor een fantastische vastelavond, fantastisch seizoen. En voor hem vooral veel plezier. Ja, veel vreugde. Dat geeft zijn vreugde mag met de Sittardenaren ook meedelen. Dus mijn beste wensen voor Nick II. Nick, we wensen je uiteraard een geweldig schoon seizoen toe. We zullen je overal begeleiden waar nodig is. En maak er het schoons van en geniet. Lieve prins Nick, we wensen je een fantastisch seizoen. En dat ze er een lepel aan gaan schrijven en geniet ervan. Ja, natuurlijk dat er heel veel spas is, dat het weer een traditionele, ouderwetse zittersje vastenavond wordt. En ik hoop met name dat er ook de nodige jeugd en jongvolwassenen erbij weer te betrekken. Want het is de laatste jaren toch wel dat de animo, denk ik, een beetje afneemt. En dat vind ik eigenlijk wel heel erg jammer. Ik wens Nick een prachtig seizoen.
Het is een jong die eigenlijk van kleins af aan al de dromen heeft. En ja, we wensen met Snaken, we staan hier namens de Snaken, we wensen met alle beste toe. Hè? En we weten zeker dat er zelf ook helemaal van gaat genieten. Ja, Nick de Tweede, toen kreeg de beste zoen van de carnaval van de stoel en prinspet. Applaus. Lief, Marotte Innekes en Marotte, de Stadsvastelovensvereniging De Vlaarders is een ontzettend geer hier 11 meter vanuit het Wereldstadgelein gedaald om de prins Nick de Tweede te feliciteren met zijn uitroping en zijn prinschap in het Schwanne Marotteriek. Vier het leven! Met leefdam en humor. Want zeker in deze tijd hebben we de leefde nodig om het te kunnen begrijpen. En de humor in deze soms moeilijke tijden te kunnen verdragen. Vastelovend samen en voor zenuws. Nick, we willen dich namens de ex-missen echt heel erg feliciteren met die prinschap. Een proost op dich, op nu en immer. Blijf voor immer zichzelf en vier deze vastelovend. Hoi, ik ben Stadsprins Tijde Eerste van de Vlaarse. En ik wens u allemaal een fantastisch seizoen. En ik ben gerust dat ik de 77e Stadsprins in het jubileumseizoen van de Vlaarse mag zien. Allah. Nou, in ieder geval een prachtig seizoen. Ik ben blij dat de MS is echt in de vastelovend zit. Hè. Volop en erin. En hij het ook wit van binnenuit. En verwens je hem natuurlijk een schitterend seizoen. En hij zal waken over de vastelovend, heeft hij gezegd. Dat houdt voor hem aan, hè. Ja. Verzin CV de Narre uit Overhaven en verzin vandaag hier gekomen om onze nieuwe stadsprins Nick de Tweede te feliciteren met zijn prinschap over het Marotte Riek in 2024. Vandaag neven mij onze nu geïnstalleerde prins Sam de Neeste. Hij heeft ook nog een tweelingbrouwer, Bram de Neeste. Die is vandaag afgevaardigd in ons boeteresidentie in Oostenrijk. En neven mij staat nog voor één week onze jeugdprins Liam de Neeste, de volgende week zijn scepter moet gaan overgeven aan Noël de Neeste. We zijn hier vandaag met onze vereniging om namens alle Rinnekes en Arren, Nick de Tweede en alle Marottinnekes en Marotten een fijne, schone en zelige vastelavond toe te wensen. Alaaf! Nick, ik wens je een fantastisch seizoen. Geniet ervan en maak veel spas en plezier. Ik ben Nigel. En ik ben Luc. En veel wensen Nick een fantastisch seizoen. Ik am zitter. Ja. Nou, ik wens Nick uiteraard van harte proficiat met zijn uitverkiezing als prins Nick de Tweede. Hij moet heel even door de zoere appel van het prinschap zelf her. En dan wordt er volgend jaar oud-prins en dan wordt het pas echt leuk. Dus wie sneller dat dit voorbij gaat, wie schoner dat het wordt straks bij de oud-prins. Ja, door de kou hier naartoe, maar het is zeker de moeite waard. We zijn gisteravond ook bij het plukken verre geweest van de prins. En dan nu de receptie. En het gaat volgens mij weer een geweldige middag worden. We wensen hem heel veel succes, heel veel fijne vastelovensperiode. En dat we dadelijk fijn mocht terugkijken op wat er geweest is. Nou, een geweldig seizoen wens ik hem toe en hij zult het gouden hout gesneden, dus dat komt gans goed. Namens CV opnieuw Broos wens je weer prins Nick de Tweede een heel fijn en goed seizoen toe. Goedemiddag, ik ben prins Serena de Eerste, dit is jeugdproces, deze de Eerste. En we wensen Nick een schone carnaval toe en een goed seizoen. Ik ben prins Joep de Eerste van het Kampenazeriek en dit is mijn jeugdprinses. Joelle de Eerste. En we wensen prins Nick van de Marotte een schone vastelovend. Ja, natuurlijk is ook de mannen present bij de receptie van de prins. Prins Nick de Tweede. Ik weet zeker dat er het fantastisch gaat doen. De jongen heeft het richtige DNA in zijn bloed. En ik wens hem dan ook heel, heel veel plezier. Namens de mannen, schone vastelovend allenij. Beste Nick, ik ben gerust dat u mijn eerste prins mocht zijn. En daar heb ze slecht geslapen, pas nu. Maar pas nu hebben ze het ook fantastisch gedaan. Dat geeft alle vertrouwen erin dat we samen een heel schoon seizoen tegemoet gaan. En het komt allemaal goed met ons. Prachtig, dank je. Goedendag, hoogheid Nick. Proficiat met de benoeming pas 91ste stadsprins. En als ik dit de afgelopen dag weer metmaak, dan geeft bij mij weer de film voorbij van het afgelopen jaar. Ontzettend chic, vind ik dat. En ik wens dat je net zo'n schoon seizoen mag hebben als ik heb gehad. Je hebt ook een bewogen jaar gehad, zoals wie ik. En nu vraag ik je om te genieten. Te genieten
van het prinschap en te genieten van onze schone Zittische vastelavond. Veel succes, spas en Scheidekal en Laamekkerie. Veel van het optochtidee wens je onze nieuwe stadsprint en een gateloze optocht en een hele schone optocht en een heel schoon seizoen.